De Vlissingse burgemeester wil laten fouilleren in delen van de stad na weer een schietincident. Wat we met elkaar willen is wapens van de straat. En verder in deze Zeeland nu. Een drama voor mens en dier. En rode loper weer uitgerold. Goedenavond. De rust en veiligheid in Vlissingen moet weer terugkeren. Na de zoveelste schietpartij, zegt burgemeester Bas van den Tillaar. Gisteren was er weer een schietincident. Dit keer op de Vizodeweg, net buiten de stad. Met een dode en een zwaar gewonde. Van den Tillaar wil nu een veiligheidsrisicogebied instellen. Waar de politie iedereen preventief mag fouilleren. Ik vind Vlissingen 3 keer niks meer. In principe. Ik vind het gewoon een waardeloze stad geworden. Onveilig. Want wat kan ik? Ik kan hier nooit weg. Dus ik ben een willig slachtoffer wat dat betreft. De schrik en het gevoel van onveiligheid zit erin bij bewoners na de zoveelste schietpartij dit jaar. Op klaarlichte dag werd gisteren net buiten de stad een onbekende man doodgeschoten. Een andere man ligt nog zwaar gewond in het ziekenhuis in Goes. Er is nog altijd niemand aangehouden en de politie wil of kan niks zeggen. Het wordt steeds gekker ook. Maar ja, wat is drugs, denk ik. Gaat hard achteruit, vind ik. Ik heb in die buurt gewoond. Ik zou er nou niet meer willen wonen. Zaterdag raakte er al een 25-jarige vrouw gewond door rondvliegende kogels. 3 verdachten werden even later in Rotterdam voor dat schietincident aangehouden. Dit zijn uiteraard hele slechte gebeurtenissen voor de stad. Die ook echt het veiligheidsgevoel van onze mensen, onze inwoners aantasten. Burgemeester Bas van den Tillaar wil daarom een zogenoemd veiligheidsrisicogebied. In een wijk kan dan iedereen worden gefouilleerd op wapens. Afgelopen mei werd dit ook al gedaan in de Bloemenbuurt na meerdere schietpartijen. Maar een paar straten kunnen hiermee in de toekomst schietpartijen worden voorkomen. We kunnen niet de hele stad aanwijzen. Dat mag ook eenvoudigweg niet. Dan zou ook de inbreuk op privacy en vrijheid van mensen ook te groot zijn. Maar we gaan even zorgvuldig kijken welk gebied we het beste kunnen pakken om daarmee ook de grootste impact te krijgen. Wat we met elkaar willen is wapens van de straat. Begin volgende week wordt duidelijk in welk gebied het preventief fouilleren gaat gelden. Een hoop kosten en vooral veel verdriet. Schaaphouders worstelen al weken met het blauwtongvirus en het einde is nog niet in zicht. De knut, een mug die het virus verspreidt, blijft tot diep in het najaar actief. En het vaccin lijkt niet goed te werken. En schapen lopen ondertussen kreupel en doodziek door de wei. Hoe is het om hier elke dag aan te komen? Spannend. Eigenlijk vooral spannend. Schapenhouder zijn op dit moment is ellende. Ja. In één zin. Ze doet er alles aan om haar kudde schapen in leven te houden. En elke ochtend is het weer de vraag of dat is gelukt. Het is een soort Russische roulette eigenlijk. Welke gaat het overleven en welke niet. Ik ben bang dat ik haar in de loop van de week, volgende week, ga moeten laten inslapen. Omdat er echt, zeker al een maand denk ik, zit hier nauwelijks verbetering in. Voor mij zijn het kleine aantallen, maar je hebt ook bedrijven met honderden dieren. Ja, dat kost heel veel om die dieren te vaccineren. Als het dan werkt, oké. En heel even leek het vaccin ook de oplossing. Dacht ook Frank van de Vijver, die druk bezig is geweest met prikken. En het valt mij tegen. Ik had gehoopt dat het in ieder geval tegen ziekte heel veel zou beschermen. En dat het ook de overdracht zou blokkeren. Maar het aantal besmettingen blijft stijgen. Frustrerend voor Jannie, die een wolboerderij runt in Koewacht met 150 schapen. Ja, wat zou ik zeggen? Het is spijtig dat het niet meer doet, zeg maar, als dit. Ze werkt al 20 jaar aan een sterke kudde en die bloedlijn ziet ze nu verloren gaan. Ja, dit vind ik wel triest hoor. Er ligt er daar een, die kijkt niet eens op. Kijk, de vliegen zijn er al aan begonnen. Als ze koorts hebben en ziek worden, dan zie je dat dit rood wordt. Dit stukje hier zo. Ja, het is goed. Dit is niet het eerste schaap dat futloos op de grond blijft liggen. En omdat er voor volgend jaar nog geen oplossing is gevonden, begint blauwtong een mentale uitputtingsslag te worden. Wat is het eigenlijk
Waar ben ik mee bezig? Waar ben je mee bezig? Ja, emotie doet natuurlijk altijd mee, maar daar hou je ze niet voor. Dat vind ik niet, dat wil je niet. Dat is uitzichtloos, ligt dat daar en die gaat dood. Dus ja, daar word je moedeloos van. Zolang het warm blijft, zal de knut naar verwachting actief blijven en daarmee ook het blauwtongvirus. Tegen ouders van een leerling uit Middelburg zijn werkstraffen geëist wegens hun rol in een vechtpartij op school. Dat gebeurde bij CSW Torenop Talentcollege in april vorig jaar. De ouders kwamen naar school nadat hun dochter belde dat ze ruzie had. En op school liep het volledig uit de hand. 2 medeleerlingen deden aangifte van mishandeling. De ouders betuigden vandaag spijt in de rechtbank en vinden dat ze het anders hadden moeten oplossen. Het OM eiste tegen beide ouders een werkstraf van 200 uur. Bij de moeder is dat voor een deel voorwaardelijk. De eerste week van het ADRZ in zorgcentrum Borrendamme in Zierikzee zit erop. Toen het ADRZ stopte in de Victoria-kliniek in Zierikzee, vreesde iedereen dat er geen ziekenhuiszorg meer was op Schouwen-Duiveland. In Borrendamme kan een deel van die zorg toch geboden worden. Ervaringen van de collega's die zijn echt heel goed. Het is een mooie locatie. We zitten dicht bij de huisartsen, wat denk ik ook heel goed is. En het belangrijkste is dat we de zorg kunnen bieden voor de patiënt op Schouwen-Duiveland. En dat is natuurlijk waar het om gaat. Het gaat om een polyklinisch spreekuur van meerdere specialisten, maar operaties kunnen hier niet. Het is een nieuwe manier van werken. Ik denk dat het ook de toekomst is. Je wil de zorg dicht bij de patiënt houden waar mogelijk. Ja, niet alles kan, maar heel veel dingen kunnen. Dus ik denk dat dat een heel mooi nieuw concept is. Wat misschien nog wel verder uitgebreid kan worden. Ja. Het ADRZ begint met 3 dagen bij Borrendamme en dat worden er later dit jaar waarschijnlijk 4. En ook worden er dan later mogelijk nieuwe specialismen toegevoegd. Met de wereldpremière van de verfilming van de internationale bestseller Een schitterend gebrek van Arthur Japin begint straks de 26e editie van Film by the Sea. De film is geregisseerd door Michiel van Erp, maar heeft een internationale bezetting. En in het Engels is de titel van de film minstens zo mooi: A Beautiful Imperfection. Voor een festival als Film by the Sea is dit echt wel de ideale openingsfilm. Het is gewoon een hele mooie, toegankelijke, grote productie. Echt een prestigieuze film voor Nederlandse begrippen. Giacomo Casanova. Maar ik vind het vooral erg leuk dat Arthur Japin heel tevreden is. Hij vindt het een geweldige film. Ik ben ook heel trots op Michiel van Erp. Het is gewoon echt een van onze grootste filmregisseurs. En het is een man met een waanzinnige staat van dienst. Theaterregisseur is hij geweest, documentairemaker, producent. En nu, de laatste jaren, is hij helemaal op fictie, op drama zich aan het focussen. En hij maakt de mooiste dingen. Stil in de stad, Ramses, de serie heeft hij geregisseerd. En nu dus dit bijzondere project. En ze zijn er ook bij de opening, hè? De makers. Ja, Michiel en Arthur zijn er. De hoofdrolspeelster Dar Zuzovsky, een van origine Israëlische actrice die stevig internationaal aan de weg aan het timmeren is. Maarten Heijmans komt. Het wordt een gezellige drukte hier op de Rode Loper. En op die Rode Loper in Vlissingen staat al Anke Tanihatu. Anke, ja, ik begreep dat er wat problemen waren met de juryleden, toch? Voor de film- en literatuurcompetitie? Ja, deze week moesten 3 van de 5 juryleden moesten verstek laten gaan. Wegens persoonlijke reden hebben ze af moeten zeggen. Nou, dan breekt er dus even paniek uit hier, een paar dagen voor zo'n festival. Maar gelukkig zijn er 3 nieuwe ingevlogen. En dat zijn de schrijfsters Elte Rauch en Nathalie Paggy. En de directeur van de Filmkrant, en dat is Ilona van Genderen-Stort. En samen met regisseur Jos Stelling en de acteur Daniel de Boissevin gaan ze dus 9 geselecteerde films, boekverfilmingen, gaan ze bekijken en beoordelen. En dan komt een winnaar uit. Ja, we hadden het al over die openingsfilm, hè? Een schitterend gebrek. Is dat een van de grootste kanshebbers? Nou, als hij mee zou doen in die film- en literatuurcompetitie wel, maar dat doet hij niet. Want film
festivaldirecteur Jan Doense, die zei van nou, ik vind het eigenlijk niet chic om zo'n openingsfilm mee te laten doen aan een wedstrijd. Dus die doet niet mee, maar die film is wel de hele week hier bij Film by the Sea te zien. Anke Tannihattu, dankjewel. En dan nog even dit. €26.000 voor een bloedkoralen ketting. Dat gebeurde bij Veilinghuis de Jager in Goes. Dit is hem dan. Nog nooit eerder is er zoveel betaald voor bloedkoralen. Ze waren groot, ze waren mooi van formaat. Ze waren 15 tot 17 diameter doorsnee. En dat heeft er uiteindelijk voor gezorgd dat we ons eigen record hebben mogen verbreken. De ketting is verkocht aan Tibetanen die er een gebedsarmband van maken. In Nederland vinden we een auto of een huis veel belangrijker. En een Tibetaan die vindt zijn gebedsarmband het belangrijkste. En die maakt hij van diverse materialen. Maar van bloedkoraal, dan praat je over de top van de top. En dan in deze kleur, in deze kwaliteit, ja, daar zijn ze gek op. Onze verslaggever vond hem ook mooi en had een brutale vraag. Zou ik hem ook om mogen? Je mag hem zeker even om. Ja hoor, dat is geen enkel probleem. Daar kan niks mee gebeuren. Nou, staat hij een beetje goed? Hij staat prachtig. Je hebt een beetje getinte huid. En dan komt het donkerrode van bloedkoraal alleen nog maar mooier uit. Helaas was het voor korte duur. De koper heeft de ketting vanmiddag opgehaald. Vanochtend al kwam er vanuit het zuiden bewolking Zeeland binnendrijven. En onder die bewolking werd het maximaal 21 graden. Vannacht kans op een regenbuitje. Morgen overdag is het dan weer warm en droog. Maar vanaf morgenavond slaat het om en wordt het ook echt herfstachtiger. En tot zover deze Zeeland nu. Tot morgen dan ook weer met het weekoverzicht erbij. Ik zou zeggen nog een hele fijne avond.